belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het College Financieel Toezicht heeft de afgelopen dagen Curaçao bezocht. Er waren gesprekken met de regering, maar bijvoorbeeld ook met de gouverneur en de SVB-bank. Volgens het College Financieel Toezicht is er sprake van een voorzichtig herstel op Curaçao, maar moet tijd worden gekeken naar de uitgaven. Die moeten worden beheerst. Op Curaçao horen we de afgelopen dagen veel over onder meer het afschaffen van de 12,5% korting op de arbeidsvoorwaarden, op 3% vakantiegeld voor de ambtenaren, op een gratificatie van 1750 gulden. We spraken met professor Dr. Raymond Grades, voorzitter van het CFT, in hoeverre Curaçao en de regering van Curaçao en het CFT op één zitten. Meneer Grades, we hebben net een persconferentie gehad. Het College Financieel Toezicht is weer op bezoek geweest op Curaçao. Verschillende gesprekken gevoerd. Een paar dingen uit de persconferentie, uit het persbericht wat mij opvielen. Het economisch herstel in de tweede helft van 2021 is goed te noemen. Het blijft broos, maar er is een herstel. Maar toch benadrukt u, de uitgaven, dat moet beheerst blijven. Het moet niet te veel uitgaven zijn. Tegelijkertijd horen wij hier in de krant het stoppen met de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden, vakantiegeld 3%, gratificatie van 1750 gulden. Is dat in tegenspraak met elkaar? Ja, kijk, de uitgaven moeten inderdaad beheerst worden. Dat is overigens geen nieuw punt voor Curaçao. Dat zijn we ook al jaren, wijzen we daarop. We zien overigens ook dat er echt overschrijdingen zijn. Neem de post overwerk, waar we ook zien dat daar langjarig een oplopende reeks is. Daar heb ik net ook over gesproken. Ja, het is inderdaad zo. Kijk, op zich blijf ik even buiten de discussie die tussen Nederland en Curaçao wordt gevoerd over het terugdraaien van die 12,5 korting. Maar wat ons wel om gaat, dat er dekking is voor dat voorstel om dat te halveren door die 3% vakantietoeslag of dan die 1750. Ik begrijp overigens dat er nog wel discussie over, wachten we over even af. Maar goed, waar het om gaat is dat er echt dekking aanwezig is, dat het ook harde dekking is. En daar hebben we inderdaad de afgelopen dagen met elkaar over gesproken. Ja, want dat bedoel ik, dat u benadrukt, het is noodzakelijk dat er dekking is. Want ik zeg enerzijds, we hebben er weer een economische groei. U zegt, wees voorzichtig. En we krijgen toch de indruk dat de regering zegt van, er is een beetje economische groei, laten we dingen uitgeven. Nou ja, kijk, om heel specifiek te zijn, het is niet alleen economische groei, maar het gaat hier ook over dat compliance project. Dat compliance project is overigens een prima project. Door economische groei en dat compliance project zijn de belastingen 59 miljoen hoger in dit jaar ten opzichte van de begroting. De helft zal daar uitgegeven worden aan de maatregelen ter mitigatie van de brandstofprijzen. En ja, als je dan ook nog gaat kijken wat men wil in de sfeer van die 12,5, ja, dan is maar de vraag of daar voldoende dekking voor is. Dus die zorgen die deel ik wel. Hoe is sowieso de relatie met de minister van Financiën? In het begin dacht ik dat gaat uitstekend. De laatste briefwisseling, lijkt er een lichte irritatie tussen u bij dit ontstaan? Of is dat een journalistieke invalshoek? Ja, kijk, nee, zeker. Ik heb de afgelopen reis een aantal keren met hem gesproken. Dat zijn gewoon goede gesprekken. Tuurlijk, ja, kijk, ik begrijp ook dat er af en toe iets op Facebook staat, maar ach, laat maar. Ik bedoel, kijk, waar het mij om gaat is de materie, dat het gewoon goed gaat, dat er echt sprake is, dat die begroting nu op orde komt. Ik heb gezegd over de inkomstenkant wat ik daarover gezegd heb, uitgaven liggen echt om te zorgen. Dus ja, dat gesprek gaan we aan en ik heb echt de indruk dat die relatie goed is. Hij heeft ook niet op Facebook gezegd dat de relatie niet goed is hoor, maar los daarvan. Nog één punt, zorg en de uitgaven in de zorg. Dat is een punt dat ook al vaker aan de orde is gekomen. Er zou eigenlijk, niet eigenlijk, er is een plan minder kosten aan medische uitzending, minder kosten aan medicijnen, dus meer generieke medicijnen, minder uitgaven aan medisch specialisten. Dat leek allemaal voorspoedig de plannen op tafel te liggen, maar er wordt heel weinig bezuinigd op dat gebied. Nee, zeker. Daar worden onvoldoende meters gemaakt.
laat daar geen enkel misverstand over bestaan. Of zijn we hier al sinds 2018 mee bezig? We hebben de afspraak gemaakt. Nou, dan komt de CMC. Maar de hogere exploitatielasten die samenhangen met CMC, die moeten gecompenseerd worden door efficiëntiemaatregelen in de zorg. Nou, u noemde ze net al. En ja, zeker op het terrein van medicijnen zien we eigenlijk toch dat de besparingen dat die nihil zijn. Ja, en dat is toch, dat kan eigenlijk niet, want daarmee betalen de burgers van zeg maar Curaçao een veel te hoge zorgrekening. Nou, ik heb in de persconferentie ook het voorbeeld genoemd van paracetamol. Wordt in zeg maar Curaçao nog steeds over de counter verstrekt. Er zit een receptregelvergoeding bij. Het pakje is ook veel duurder dan in andere landen, de meeste andere landen vooruit in het Koninkrijk. Kortom, ja, hier moeten echt nu maatregelen genomen worden. Kan de minister over zelf, is niet een heel ingewikkeld wetsvoorstel voor nodig. Er ligt een prima voorstel van de SCB en ik zou nu zeggen invoeren. En is dat de minister van Financiën die er verantwoordelijk voor is of de minister van Gezondheid? Nee, de minister van GMM is hier verantwoordelijk voor. En zij moet zorgen dat het daadwerkelijk minder uitgaven komen. Nee, zeker. We hebben het er ook vandaag met haar over gehad. Nou, zij heeft het voorstel op haar bureau liggen. Nou, ze heeft daar wel gezegd dat ze daar op korte termijn toch actie wil gaan ondernemen. Nou, ik bedoel, blijf toch een beetje optimistisch. De toekomst zal leren, laten we er nu er toch eindelijk maar eens van uitgaan. De evidence is ook zo overduidelijk dat dat nu eindelijk eens voor elkaar moet komen. En die toekomst is in ieder geval in oktober als u weer terugkomt. Zonder enige twijfel. Dan gaan we haar daar, maar niet alleen haar, want het is denk ik ook een regeringsverantwoordelijkheid. Het speelt dus ook in die, kijk als dit niet gebeurt, dan zit er weer een tekort in dat schommelfonds. Wat uiteindelijk ook aangevuld moet worden vanuit de landsbegroting. Kortom, ja, het is ook een verantwoordelijkheid van de minister van Financiën. Maar zeker hier zullen we zonder enige twijfel op terugkomen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.